Critics. Met iemand die minder ambitieus is, wil ik niet daten. Eens. Ik hou niet van mensen die soort van geen doelen hebben in hun leven en die gewoon maar leven om te leven. Oneens. Waarom? Omdat je ambitieus kan zijn in verschillende dingen. Dus misschien is diegene wel heel ambitieus in koken en jij weer in iets heel anders. Ik denk niet dat iemand totaal niet ambitieus kan zijn in iets. Kijk, als iemand gewoon lekker in de uitkering wil gaan zitten en gewoon het leven ziet als ik ga gewoon dood en whatever. Nee, ik zou me niet aangetrokken voelen tot zo iemand. Ik denk niet dat ik zo goed met iemand zou kunnen omgaan die niet ambitieus is of die niet wil groeien en ontwikkelen in zijn leven. Mensen die geen ambitie hebben, die zijn best wel levenloos, vind ik persoonlijk. Want ja, wat doe je hier? Waar ben je mee bezig? Ik denk dat dat heel moeilijk zou zijn. Dat jij zeg maar hard aan het werk bent en je dromen achterna jaagt. En dan heb je iemand die eigenlijk niet wil ontdekken of niet heeft ontdekt waar die goed in is. En dat ook maar gewoon prima vindt. Ik kan wel zeggen dat carrière altijd op één staat, maar dat is ook niet waar. Maar carrière is wel gewoon heel erg belangrijk, ook voor je familie. Hè? Want met je carrière kan je geld verdienen, met je geld kan je voor familie zorgen. Iemand die zijn carrière op nummer 1 heeft gezet, dat is gewoon zijn prioriteit. Ik ben dan nummer 2. Sorry, ik kan het gewoon niet handelen, ik word daar onzeker van. Ik zou heel moeilijk kunnen gaan met een vrouw die haar carrière op de eerste plaats zet. Want ik vind niet dat jouw carrière als eerste moet zijn. Het is wel een belangrijk iets, maar ik vind dat jouw familie en vrienden daarboven moeten staan. Als je 2 ambitieuze mensen hebt, dat betekent dat je ook 2 keer zoveel kans hebt om iets te bereiken. Dus dat is altijd mooi, want als de ene mislukt, heb je nog steeds een backup plan. Als ik zou moeten kiezen tussen een vuilnisman en een carrière-tijger, dan zou ik zeker voor de vuilnisman gaan. Ambitieus zijn met vuil. Ambitieus zijn met vuil, I don't know man. Als ik gewoon eerlijk ben, zeg ik nee. Als dat zijn droom is, why not? We kunnen de hele dag toch over shit praten.